Afgelopen vrijdag werd een nieuw taalcafé geopend in de bibliotheek van Malden. Na eerdere successen in de regio werd het nu tijd dat er ook een café kwam in de gemeente Heumen. Wethouder Frank Eetgerink woonde de opening bij en is zeer te spreken over het concept. Er zijn hier nogal wat mensen die de Nederlandse taal niet of in beperkte mate machtig zijn. Taal is toch een entree naar een cultuur. Taal is een methode om onderdeel te worden van een samenleving. En mensen daarbij helpen is een hele goede zaak, denk ik. Er zijn heel veel vrijwilligers die hier actief zijn, die betrokken zijn bij dit initiatief. Tijdens de opening waren er ook al veel geïnteresseerden aanwezig. Volgens Eetgerink zullen er vooral veel immigranten afkomen op het taalcafé. In eerste instantie denk ik vooral statushouders. Die zijn met taal bezig, die moeten ook vaak hun taal leren. Dus dat is ook de eerste groep. Via vluchtelingenwerk komen die ook hier terecht. Maar het is natuurlijk ook interessant voor mensen die uit Polen komen. Die hier wonen en ja, eigenlijk nooit de kans krijgen om Nederlands te leren. En om hier dan eigenlijk een taalbad te krijgen is heel belangrijk. Je moet blootgesteld worden aan de taal. Het café heeft dus als hoofddoel om mensen de Nederlandse maatschappij in te helpen. Zij hopen dan ook dat het aanstekelijk kan werken naar mensen die twijfelen. Ik hoop in ieder geval dat het een soort olievlek wordt. Dat er steeds meer mensen hier naartoe komen en hun weg weten te vinden. De bibliotheek is natuurlijk een mooie centrale plek waar dat kan. Dus wat dat betreft denk ik dat het prima is om dat het hier te doen. Wat ik ook hoop is dat het een aantal mensen over de drempel helpt om op een meer natuurlijke manier in onze gemeenschap hun weg te vinden. Dat is wat ik hoop en hoe meer hoe beter.